Welkom in Marta's atelier. Ik zal dus een stilleven schilderen. Ik heb een klein stilleventje opgezet in mijn atelier. En ik heb dat eerst vanuit werkelijkheid getekend. En dan heb ik mijn tekening gefotografeerd en uitgeprint. Dan heb ik gekeken van, is dat een goede compositie of niet? En dan heb ik dit gedaan, dus een gedeelte van de pot afgenomen, zodanig dat ik portretformaat krijg. Dan dacht ik van, oké, zou ik dit wel doen? Ik dacht van, ik ga het verkleinen en ik ga het op die manier overnemen. Maar ik heb mij dan opnieuw bedacht en heb dan gekozen voor dit formaat. Dit heb ik dan overgenomen op het canvasboard, dat ik dus eerst en vooral geprepareerd had met 2 lagen gesso, een eerste laag wit en dan een tweede laag getint met Sienna Naturel. Ik heb dit dan overgenomen via dit papier hier. Dit is grafiet. Ik leg dat gewoonlijk dan op het canvas. Op die manier. Dan leg ik dit daarop. En dan neem ik ergens een scherpe potlood of een scherp voorwerp. En dan neem ik deze tekening over op mijn canvasboard op die manier. Dus nu kunnen we beginnen schilderen. Dit is hier het stilleventje dat ik dus aan het schilderen ben. Nu heb ik een onderschildering opgebracht. En dit in rauwe omber. Dat geeft mij een soort roadmap als ik straks begin met kleur op te zetten. Wat ik als kleur heb gebruikt is gewoon rauwe omber. Ik heb een klein rond borsteltje gebruikt voor detail. En dan een kattenton voor de rest. En natuurlijk ons water. Want we schilderen met watervermengbare olieverf. Dit is nu 1 dag verder. Dit hier is volledig droog. Maar de donkerste partijen zijn nog altijd vochtig of nat. Dus daar mag ik nog niet op werken. Maar ik mag al werken op deze achtergrond die dus volledig droog is. Ik werk altijd van achter naar voor. Dat wil zeggen, hetgeen dat het verst van mij verwijderd is, schilder ik eerst en dan kom ik naar voren toe. Omdat op die manier dit bijvoorbeeld de achtergrond gaat overlappen. Nu heb ik hier de achtergrond geschilderd. Wat heb ik daarvoor gebruikt? Ik heb ultramarijn gemengd met gebrande omber voor de zeer donkere partijen. En ik heb kobaltblauw gemengd met een heel klein beetje cadmiumgeel licht en wit. En heb daarin verschillende tonale waarden gemengd. En terwijl ik schilderde heb ik nogmaals onderling gemengd met de mengingen die ik al had, wat ik eigenlijk
altijd doe. Ik heb als medium hier een emulsie gebruikt. 5 milliliter water en 3 centiliter vetstof heb ik daarin gebracht. Dat was van Cobra, het schildersmedium van Cobra. En dit heb ik gebruikt om dus mijn verf beter op de canvas te krijgen. Ik laat dit nu drogen. Van zodra deze omber droog is, zal ik beginnen aan de pot en eventueel aan de bloem. Het is wel zo, ik heb nu een eerste laag aangebracht. Eens ik de volledige canvas heb geschilderd, dan kijk ik nogmaals of dat mijn achtergrond wel oké is voor mij. Daarom schilder ik graag gelaagd, dus ik laat een laag drogen. Ik ga gaan kijken van oké, vind ik die laag goed? Anders wanneer ze droog is, dan ga ik daar opnieuw op gaan werken. Nu heb ik alles geschilderd. Dus de pot, de achtergrond, de bloem en de blaadjes. Dit is nu allemaal droog. En nu zal ik beginnen aan een tweede laag. En ik begin met de bloem en de blaadjes. Daarna zal ik nog aan de pot werken en ik zal zien wat ik hiermee doe. Misschien dat ik nog een transparante laag leg om het wat meer naar achter te duwen, maar dat zal ik later beslissen. Ziezo, dit is het uiteindelijk geworden. Ik heb als laatste laag vooral gewerkt aan de bloem en de blaadjes rond. Een klein beetje aan de pot en aan de ondergrond waar de bloem op rust. De drapage heb ik zo gelaten omdat ik dacht van oké, dit is wel goed naar mijn gevoel. Dus daar heb ik niet meer aan gewerkt. Hier heb ik nog wat schaduw ondergebracht. Ja. En uiteindelijk, dat is het. Wat ik gebruikt heb als kleur, dat is cadmiumrood licht, cadmiumgeel licht, gebrande sienna, gebrande omber en titaanwit. En als medium heb ik het painting medium van Cobra gebruikt. En dat uitgelengd met 50% water. Dus de helft painting medium en de helft water. Ik hoop dat jullie het interessant vonden. En tot nog eens. Dag!